We zullen heel positief naar de beurs. Er is de laatste tijd heel veel vraag naar de vouwwijn en naar de mini-caravans. Naar een heel soort en broekt gaat echt heel gauw. Het zijn drukke tijden voor camper, caravan en vouwwijnverkeerders. Op de Caravanabeurs in het Ljouter WTC stallen zij deze weken alles uit voor het publiek. Na meerdere jaren dat het evenement geen toegang voen had, is het weer vier. Het seizoen begint eigenlijk al weg. Januari is, op de caravan is eigenlijk altijd wel een beetje de start. Maar de Christ en de feestdagen, iedereen is bielko geweest. Dus. En in januari is voorbij, het in meer valt ieder vakantie maar december. Ja, het komt voor de meesten een heel stuk dichterbij. Dus, nou ja, we sinds corona hebben we al hier wat langere leeftijden, dus iedereen wil er wel betierd bijwezen. En we hebben normaal in de winter weinig te doen hier, is het nou gewoon alles rent eindelijk wel terug. Het Ieroen budget dat dus nou drukte voor de vouwwijnleverancier uit Maatburgum. Er maakt in Oren naar de opening een soort opzet worden in de evenementenhal, want meesken moeten echt wat te kiezen ha. Alles uit de showroom hebben we hier extra in. De mini-caravans, Chamet hebben wij Kamplet en Kampoes. En van de meeste wijn hebben we een demo-wijn staan, dus we kunnen uitlezen hoe alles werkt, laten zien en we kunnen alles uitlezen. De Caravana is van woensdag 24 januari, en de 29 januari in het Ljouter WTC.